Komende zomer gaan wij met een hele groep jongeren hier uit de kerk gaan wij naar Oeganda toe om daar een school te bouwen voor de plaatselijke jeugd. We hebben allerlei acties gehouden om geld bij elkaar te krijgen. Dit is een van de grote acties die wij op het programma hadden staan. En eigenlijk ook bijna een van de laatste acties. Er komen nog een aantal acties aan, maar dit is toch wel een van de laatste en met name de grootste actie die we hebben. Vanavond de presentatie is in handen van ons twee hier. Inge, een lieftallige mede-presentator deze avond. Uiteraard natuurlijk een prachtige jeugd, want dat heeft iedereen ongetwijfeld al gezien of gezegd. Wij zullen vanavond een beetje aan elkaar praten hier zo. Verder hebben we nog een vijfkoppige jury hier zitten. Zal ik die nu voorstellen? Of dat ja, dat zou niet proberen, maar... Nou, doe dat straks maar even netjes. Ik zal eerst even prachtige prijzen aanprijzen die u vanavond kunt winnen. En ook nog even een categorie daarin, zodat u precies weet van, nou, daar kan ik vanavond gaan. Dank u wel allemaal. De tekst heb ik nog niet, dames en heren. Die krijg ik zo aangereikt van de notaris. Zit in een verzegelde envelop. Ik weet ook niet wat erin staat. Ik weet ook niet wat ik moet gaan zeggen, wat ik voor moet lezen. Dus, ach, kijk u maar. Hè. Er is nog wel een opmerking die ik namens de jury ook wil maken. Ik zal luid en duidelijk de tekst voorlezen. Op een bepaald tempo, zodat ook de meeste van u, zo niet allen, dat kunnen volgen. Ook degenen die een zeer hoog IQ hebben, zijn niet altijd degenen die altijd goed luisteren. Dus ik kijk je maar even. Heel veel succes bij dit zijn. U ziet, het is echt verzegeld. Slokje water. Met een beetje spanning aan het leren. U zit inderdaad op 10 minuten schrijven, dat ziet u. Voorthuizen, Livingstone en Oeganda. Ik herhaal. Voorthuizen, Livingstone en Oeganda. U krijgt van ons 10 zinnen en elke zin is rijkelijk lang. Ja, het is gauw gebeurd. Ik lees de eerste hele zin, dan blokken van de zin en dan tot slot nog een keer de gehele zin. Mobiliseert via velerlei communicatiemiddelen jongeren uit West-Europese landen om met name in derde wereldlanden vriendschap te bieden aan kinderen en volwassenen voor wie een beetje aandacht of een helpende hand een wereld van verschil maakt. Jongeren uit West-Europese landen een wereld van verschil maakt. De non-profit organisatie Livingstone mobiliseert via velerlei communicatiemiddelen jongeren uit West-Europese landen om met name in derde wereldlanden vriendschap te bieden aan kinderen en volwassenen. Heb je beslist niet nodig, komma. Want er wordt gespietst, nog gebarbecued. En ook stappen of eten in een 4-sterrenrestaurant. En ook stappen of eten in een 4-sterrenrestaurant staat niet op het programma. Staat niet op het programma. 3 weken lang leven in een groep valt niet mee. En je zult je moeten realiseren dat er een stevig beroep
ieders incasseringsvermogen in een land waar elektriciteit veel minder gewoon is dan hier in het Westen. 3 weken lang leven in een groep. 3 weken lang leven in een groep. Valt niet mee. 3 weken lang leven in een groep. Valt niet mee. En je zult je moeten realiseren dat er een stevig beroep gedaan zal worden op ieders incasseringsvermogen in een land waar elektriciteit veel minder gewoon is dan hier in het Westen. Zodat je niet op ieder door jou gewenst moment een cappuccino kunt drinken. Om onmiddellijk corrigerend op te treden. Corrigerend op te treden bij dit soort akkefietjes. Bedankt voor zover. Wij voor het verdere verloop van de avond vragen wij even uw aandacht, want we hebben maar even wat voeten in de aarde. Er zijn speciale nawerkteams, dus het is één groot speciaal nawerkteam. En we hebben onze eigen serie, die mensen weten dat ook. Die mensen hebben ook een rode ja, nee, die ligt in zaal 1. Waarom mag je die niet fout rekenen? Je mag 2 fouten, toch? 2 fouten in 1 woord mag. Hoppa. Moet je dat voor? Hallo, 2009. Ja, maar